De haatwei tussen Broeksterwoud en Damwoud is de komende 2 maanden volslijn afsletten voor verkeer. Dat komt door het grote haatfietsrouteproject waar door het fietspaad tussen Damwoud en station Veenwouden breder wordt. Omdat we het fietspad breder maken, hebben we wat ruimte nodig. Kunnen we heel mooi de bestaande haatwei afwaarderen, dus die maken we wat sneller. Waar we ruimte krijgen om het fietspad breder te maken en de hoofdwei die weer heel tijd naar 80 kilometer, maar sinds een centrale as kan die sneller maken worden. En daardoor komt er aan een 60 kilometer inrichting op een haatwei. De verwachting is dat het project heel juli klaar is. 2 man werk aan een diek liek het misschien lang, maar met zoveel aanpassingen is dat wel logisch. We moeten fietspaden aanlezen, dat wordt beton. Nou, beton moet al 3 weken uithudgen. Je bent aan Peer Wenningen, daar hebben we een hele wierte berm, dus daar komt een riool in de berm. Tussen de dik en het fietspad moeten al die aansluitingjes maken worden, zodat mensen aan dat ze met de fiets thuiskomen ook weer oerstekken kennen. Die kennen we ook net maken als er al een prettig verkeer op een dik is. In deze dik, ja, als die weer hier kom je gewoon elke etmaal 6500 auto's zo heen. En de meesten die hier aan het werk zijn, moet ik veilig hun werk doen kennen en we willen ook in één keer goed doen. En nou ja, als je dan in één keer toch omrijdt, dan hebben we liever dat dat een week langer is. De diek is zo'n manje afsletten en dat wie voor sommigen wel even wennen. Want in 2 uur tijd wienen er al 200 automobilisten die het dags bezochten. We hebben juist ook voor een actie uitgevoerd om mensen te waskouwen. Vanuit handhaving hebben mensen geweest. Dat zal de komende tijd zullen we dat vaker doen. En nou ja, het bloot ook net bij waskouwen op een gegeven moment. Dan wordt er ook boetes uitgedeeld voor het negeren van de bjorden.